Open Koffie in Meel is een ontmoetingsplek. In het jasje van een lunchroom gegoten. Met daarneven bieden wij een startende ondernemer ook nog een kans om zijn bedrijf op te zetten hier in het dorp. Nou, we hebben 3 pijlertjes waarop Open Koffie steunt. Dat is het pijlertje lunchroom. Het wordt gerund door en voor medewerkers met een afstand tot de arbeidsmarkt. Als tweede pootje is Minetoko. Dat zien de pop-up winkeltjes, 7 stuks in totaal. En dan hebben we nog het derde pootje, dat zien de kantoorruimtes die wij boven verhuren als flexplek of als kantoorruimte op zich. Mensen willen toch met elkaar iets doen en dan kan ik het beste hier komen. Omdat het hier heel erg gezellig is en sfeervol is en je hier makkelijk contact kan vinden met andere medemensen. Maar hier vind je aansluiting en dat is wel iets wat de meeste mensen wel willen, denk ik. Ik ben ergotherapeut en kom regelmatig hier om medewerkers zo zelfstandig mogelijk te laten functioneren. Wanneer je het op deze manier houdt, kun jij goed zelf zien hoe jij loopt en heb je niet het dienblad in jouw zicht. Loop maar eens. Ja, over het algemeen maak ik gebakjes en nu ben ik bezig met een knapkoekendeeg. Ik vind het een geweldige plaats voor het samenzien met de mensen allemaal. En het is een geweldige tijdverdrijf. Zo, kom maar even met me mee. Zo, we zijn hier op de eerste verdieping van Open Koffie. Hier hebben wij wat kantoorruimtes voor startende ondernemers. Zij kunnen hier laagdrempelig hun eigen bedrijfje gaan beginnen op een van de kantoorruimtes. Alle gasten die bij ons waren, die hadden er geen woorden voor. Die zeiden, wat leuk, wat gezellig. Natuurlijk mag het ook niet iedereen mee 60 jaar getrouwd. Waar wij er 100% achter staan hoe die daarmee bezig zijn met mensen die een gehandicap hebben en die ook nog tevens in de maatschappij een plekje gaan te geven. Dat vinden wij heel belangrijk. Dit is Minetoko, een pop-up store, gevestigd in de voormalige garage. Het is een cadeau-annex giftshop, gerund door 7 beginnende ondernemers die de opstap willen wagen naar een eigen winkel. Open Koffie geeft oude kans en oud talent om dat te doen wat jij nodig hebt om te worden wie je graag wilt zijn. Kortom, Open Koffie, de plek waar eenvoud bijzonder is.